En dit is dus eigenlijk die mailzak. Dat is hem. Met hakenkruis erop. Mijn vader was overleden en toen kwam die mailzak tevoorschijn. Dus vanaf 84 heb ik hem. En altijd wat op zoldertje, wat achteraf. En ik denk van nou, hij moet toch maar eens hier naar het Verzetmuseum. Chocolade. Nee, we kennen het alles broeken, dus we ben ik wel eerlijk meesten. En als ze dingen deel brengen waarvan we zeggen dat hebben we al, of dat is materiaal wat via na de oorlog is, of het is materiaal wat gewoon voort kan, dan zeggen we dat ik tegen het meesten. Maar ze vinden het belangrijk dat ze even die zekerheid hebben. Een paspoort van meneer Dijkstra, machinebankwerker. En er zitten een aantal Duitse stempels in, zie ik wel, met een hakenkruis erop. Ik weet niet of je er wat mee kunt, maar ik kom wel met dat spul. Dit is de oogst tot nota. Dit is wat ik zelf allemaal ingenomen heb. En ja, er zitten wel een paar leuke dingetjes tussen. Kaarschaaf, die is ons aangeboden en die komt van een vliegtuig wat in Friesland is neergestort. Dit is echt aluminium en een stukje huisvlijt. Ja, die is maker van een Delftwad vliegtuig. Ja. Toen zei ik met vliegtuig. Ja, dit is onderdeel van een ontsnappingsset die ze bij zich in, die vliegenturen, die vliegeniers. Want als je delkwam in een gebied, dan moest je natuurlijk weten wat je weer naartoe moest. En deze kaarten die binnen op zijde zetten, omdat als je ze in het water dienen, dan kon je ze weer uitwringen. Als wij er net meer binnen, dan rekkert het voort, ben ik bang. Ja, want vind je het nou net pittig om foto te doen? Jawel, het docht je wel wat, maar ja. Het spul wat je meeneemt, is dat nog straks al in het museum te zien? Nee, net alles. We bewaren het wel in het museum en we bewaren het bij de collega's van het resort die het papieren materiaal van onze collectie bewaren. Deels daarvan zal dat in het museum te zien wezen en deels daarvan gaat het naar het depot en luidt het te wachten op een mooie tentoonstelling.